Het is dit jaar 200 jaar geleden dat ons mini-buurlandje Neutraal Moresnet ontstond. Een belangrijke zinkmijn wordt er de oorzaak van dat Pruisen en het Koninkrijk der Nederlanden geen ruzie wilden maken om dit gebiedje van zo'n 3,5 vierkante kilometer en het dus maar statenloos loten. 100 jaar wordt er sprake van het betwiste land van Moresnet, met daarin het dorp Kelmis. In deze tweede aflevering het verval van het Eldorado, dat Neutraal Moresnet hoos. Philippe Dreugen schreef er een lezenswaardig boek over en hol een lezing hierover in de bibliotheek van Sittard. Dan zie je hier een pad. Dit is de oude grens. Dit is een pad dat is gemaakt door de Duitsers om makkelijker te kunnen patrouilleren, om die smokkelaars in de kruis te vatten, wat ze toch niet lukte. Nadat Neutraal Moresnet ontstaat, is eigenlijk de eerste vraag die mensen zich moeten stellen in de hoofdsteden, in Berlijn en in Den Haag. Wat moeten we ermee? Hoe gaan we dat besturen? En toen hebben ze besloten om maar 2 commissarissen aan te stellen en die moesten dat gebied dan gaan besturen. Alleen uiteindelijk wisten die ook niet precies wat ze moesten doen, want het was een nieuwe baan. Nooit had iemand ze verteld wat nou precies van ze verwacht werd. Dus wat je ziet is dat de burgemeester van Moresnet, of de burgemeester van Kelmis moet ik eigenlijk zeggen, dat die uiteindelijk nog het meest in de melk te brokkelen heeft en dat die de meeste knopen doorhakt. Omdat als je moet wachten op wat ze besluiten in de hoofdsteden, dan kan je lang wachten. Sommige dingen hebben ze jaren over gedaan om hele eenvoudige beslissingen te maken. En de burgemeester, die heeft als een soort burgemeester in oorlogstijd, zou je kunnen zeggen, heeft gezorgd dat het ook nog een beetje leefbaar bleef, dat gebied. De 2 gesteenten, eigenlijk 3, maar laten we even zeggen 2 gesteenten die van belang zijn bij het begrijpen van de aardvorming in Moresnet, zijn 2 gesteenten die komen uit de periode die we het Carboon noemen. En dan hebben we het over 350 miljoen jaar geleden. En Nederland en België, dus ook Moresnet, ligt dan ergens in Zuid-Amerika. Het huidige Zuid-Amerika. Dat enge steen is wat we de ondercarbonische kalksteen noemen. Dat is een materiaal, dat kennen de lui wel van de vensterbanken met die schoen, die zwarte vensterbanken met die schoen, witte fossielen erin. Daar heb ik hier een stuk van liggen. Dat is gewoon een kalksteen, is gevormd in de zee. Daarboven hangt we het over het bovencarboon. Dat kennen de lui in Limburg al helemaal goed, omdat in het bovencarboon de kolen zich hebben gevormd. Waar we die prachtige fossiele planten en zo in kunnen vinden. En juist op het contactvlak tussen dat ondercarboon en dat bovencarboon, die spleten die zich hebben gevormd door wat ik net heb genoemd, die continentverschuiving. Daar, in die spleten, daar zuiste dus inderdaad de Erze ontstaan. Und hier ist wirklich die Periode, wo der Betrieb am wichtigsten war. Mit verschiedenen, dass da dieser Bau, das ist, wo die Zinköfen waren. En dat eerst wat ze in de oude berg vonden, Altenberg, Vieille Montagne is wel het zeggen, dat was een oxidisch erts. Dus dat wil zeggen dat het geen sulfides bevatte. Het zink te halen uit het erts wat oxidisch is niet zo lastig. Als maar een paar 100 graden te verhitten, dan kiest het zinkmetaal er wel uit. En wat een groot voordeel ook is, dat levert geen vervuiling op. Want het andere erts, de schalenblende, het zinksulfide, daar zit zwavel in. Sulfide erts konden ze überhaupt niet meer. Ze wisten ze niet wie ze mee moeten omgaan. Dat kwam in 1850, wie eigenlijk de industriële ontwikkeling dus van het zink, van hoe moet ik dat zeggen? Het industriële zink wat we nu kennen, dus was het de dezer mee maken, waar van alles mee gemaakt wordt, kunsten, walsen, daar konden ze van alles mee. Maar dat konden ze toen niet. En daar kwam het zinkmetaal wel uit, maar alle zwavel ging de loggen. Dat gaf een gigantische verontreiniging door. Chemicus Jean-Jacques Donny uit Luc vroeg in 1805 bij Napoleon een concessie aan om op 8000 hectare metalen te mogen delven. En dat betreft het gebied rondom de gemeente Moresnet. Dat is een Jans procedure van de Donny, die had dat ook onder andere, de Donny had dat ontdekt, had het ook weer ontwikkeld. En der kreeg toe
van der Napoleon de concession voor Jolen dan ook. Jolen van der Napoleon kreeg de concession voor de alle wereld. Ik ben een enorme bewonderaar geworden van Donny, de uitvinder, omdat die man was zijn tijd zo ontzettend ver vooruit. Hij geeft op een gegeven moment aan Napoleon een bad, gemaakt van zink uit Moresnet. Want hij wil van Napoleon niet een concessie krijgen om dat zink te mogen delven en smelten. En daar zit een kacheltje aan vast dat het water automatisch verwarmt. Een thermische sifon. Nou, ik heb het opgezocht, de thermische sifon is eigenlijk pas 30 jaar later is die gepatenteerd door een Brit. Maar hij maakte dat gewoon, hij knutselde dat gewoon in elkaar alsof het niks is. Een man met ontzettend groot inzicht, alleen een hele slechte zakenman. En uiteindelijk heeft hij van die groeven heeft hij best wel een puinhoop gemaakt. Omdat, ja, hij kon wel zink produceren, maar hij kon het voor geen meter verkopen. Donny war ein Lütticher und der hatte eine Konzession hier beantragt und erhalten in der Franzosenzeit, am 1805 oder 6, sowas ähnliches ungefähr. Und er hatte dann schlechte Geschäfte gemacht. Das war gerade am Ende der Regierung der Franzosen hier unter Napoleon. Und das hat, dann ist sein Betrieb ist von einer Gruppe aus Lüttich, aber die in Brüssel wohnten, die Familie Mosselmann. Und die hat dann später die Gesellschaft der Vieille Montagne, die Société Anonyme des Mines de la Vieille Montagne. Aber die Vieille Montagne kwam van hier. Kelmis, ofwel La Calamine. De naam is afgeleid van het Latijnse woord voor zink. In 1816 bestond de bevolking uit 256 personen en dit aantal wordt 100 jaar later uitgegroeid tot 2500. En dit geeft aan dat dit neutrale gebied een grote aantrekkingskracht houdt op de lui. Men zegt dat het mini-staatje ooit is ontstaan door onnozelheid, maar is blijven bestaan door koppigheid. Ik heb heel erg lang gedacht dat er misschien toch een beetje opzet achter zou zitten. Achter de fouten in het verdrag van Wenen. Uiteindelijk heb ik die niet gevonden. Wat ik wel heb gevonden was dat er mensen... Ja, de secretaris was een bekende losbol, een man die veel achter de vrouwen aan zat. Dus ontstaande onnozelheid, ja, dat klopt. En dan blijven bestaan door koppigheid, dat is absoluut ook waar. Ja, terwijl je het eigenlijk gewoon als heren had moeten regelen, die twee koningen. Hup, de een de mijn en de ander die deelt in de inkomsten bijvoorbeeld. Maar zelfs dat konden ze niet voor elkaar krijgen. De Vieille Montagne, die stond eigenlijk dus... er was wel productie, maar ze konden ze niet kwijt. Toen had hij zich dus met Frans kapitaal engagiert. Hij was een architect, hè. De had Parijs neu gestaltet eigenlijk. Retenstraße, de infrastructuur wordt ganz veranderd. Er komen blok wordt gebouwd en die deze die kregen allemaal dat mansardensysteem. En dat wordt natuurlijk zegenplaten. Die hebben een systeem ontwikkeld bij de Vieille Montagne. Die kon ze hier naar neerklinken. Dus wordt goedkoop en het wordt, nou laten we zeggen, ohne Sucherei en eeuwigdurend. Es war nicht mehr genug Erz da, um es weiter zu betreuen, aber wir haben noch immer Zink im Boden. Man könnte wieder eine Grube hier aufmachen, aber es lohnt sich leider nicht. Leider, zum Glück vielleicht auch von den Bewohnern. Aber das war zu früh für uns, dass alles aufgehört hat, dass die Vieille Montagne weg gewesen ist. Für den Tourismus, weil nach dem Zweiten Weltkrieg dann dachte man, wieder aufbauen, wieder benutzen und nicht konservieren für Tourismus. So ist noch sehr wenig da. Man muss schon wissen, dass das Haus das war und das war für uns ein bisschen zu früh, aber wir möchten unsere Geschichte durch dieses neue Museum auch größer machen, besser erklären und ein bisschen für die Touristen auch zusammenfügen, dass die Flora und die Fauna auch ein Begriff ist für die Leute mit Zink verbunden.
Hier war es die richtige Germeingrube hier ist 1800 in die 80 aufgegeben worden. Aber die haben wohl in der Umgegend einen Haufen kleinen Gruben abgehaut. Die zweitgrößte war Schmalgraf. Ich weiß nicht, ob Sie sehen, wo das ist. Wenn man unten an der Rokuskapelle, da geht ein Weg rauf. Und oben ist dann ein Rest von der zweitgrößten Grube Schmalgraf. Er zijn daar grenzen getrokken waar niemand om vroeg, waar niemand zin in had en die uiteindelijk het leven van mensen ontzettend heeft beïnvloed, 1,5 eeuw lang. En dat heeft uiteindelijk misschien ook wel een les voor ons opgeleverd. Vandaag de dag, grenzen zijn er nog steeds. Ze creëren een realiteit voor mensen. En we moeten misschien eens goed kijken naar die grenzen, of die nog wel zo relevant zijn binnen Europa. Er was in de 80er jaren van de vorige eeuw een zekere jonkheer, dokter-ingenieur Paul de Wijkersloot van Weerdestein. En dat was een man die mijn pa bijvoorbeeld in Ieper woonde en goed gekend had. Dat was een bon vivant, zachten ze, en een jenger zaten ze in vols. En die man die had een geweldig idee. Die zei, die prachtige ertsvuurkomens, daar in Moresnet in de buurt, die vingen voor oog in Zuid-Limburg, wat in de buurt van Ieper. En waarschijnlijk is door de kern van dat hele ertsvuurkomen te vingen. Dus dat kan voor economisch flink aan gaan verdienen. Nou, toen is er heel erg veel onderzoek gedaan. En ze kosten eigenlijk niet goed bewijzen wat de Wijkersloot gezag had. Het leuke is nu, dat als we gaan kijken bij de boringen die hebben plaatsgevonden in de 80er jaren, bij het bouwen van Therme 2000 in Valkenberg, is eigenlijk bewezen dat de Wijkersloot toch gelijk houdt. We kunnen blij zijn dat de Wijkersloot steeds niet geluifd is, want anders wordt het ganse gebied rond Ieper waarschijnlijk afgegraven. Er wordt er dezelfde rotzooi ontstangen, bij wijze van spreken, als wat in Moresnet is gebeurd met al die zwavelvervuiling. En de plannen worden zo wijd dat ze met een kabelbaan, dus door de looggans van Ieper naar Wilder, het erts willen vervoeren om het daar vanaf het station weer te distribueren. Een van de mannen die zich in Ieper daar heel erg tegen verzet had, tegen die mogelijke winning, was pastoor Oberje, hoe nog een straat heen is genoemd. Moresnet was op een gegeven moment echt een soort Wild West-stadje aan het worden midden in West-Europa. Er werd vreselijk veel gedronken, er waren prostituees, er werd gegokt, er werd van alles gedaan dat verboden was. Je ziet dat dan op een gegeven moment toch een soort beschavingsoffensief van de grond komt. En dat mensen zeggen van we willen dit tot een ander soort landje maken. Niet langer die vrijstaat, maar gewoon een echte staat. En daar heeft het uitgeven van postzegels en later het proberen het een Esperanto-staat te maken, heeft daar echt voor gezorgd, of althans ze probeerden ervoor te zorgen dat het een echte staat werd. Ich war aus Welkenrath, aber in Welkenrath war auch Bergbau gewesen. Aber hier war der Bergbau noch teilweise im Betrieb. Das hat mich immer hoch interessiert. Und dann die Situation, Preußen wollte das Gebiet, wollte die Grube und das umliegende Gebiet haben und die Niederlande und nachher Belgien auch. Also das ist während 100 Jahre den offiziellen Namen war Territoire contesté de Moresnet. Contesté, also von jeder Seite wollten sie es haben. Und es war kein großer Betrieb, war ein wichtiger Betrieb wegen der Grube, das ist klar. Die Verje-Montagne is een jaar of 10 geleden overgenomen door een nog grotere firma.
onder een andere naam existeert hier weer. De Eerste Wereldoorlog betekende het einde van Neutraal Moresnet. Pruisen annexeerde het gebied en na de Eerste Wereldoorlog wordt Neutraal Moresnet in 1919 met het verdrag van Versailles zonder veel tamtam definitief bij België aangehecht. De inwoners protesteerden niet. Integendeel. Ik ben ervan overtuigd dat Moresnet had kunnen blijven bestaan als de Eerste Wereldoorlog er niet was geweest. Kijk, de Duitsers wilden het heel graag afschaffen, maar er werd zo ontzettend hard weerwoord geboden door de mensen van Moresnet, dat ik denk dat uiteindelijk hadden ze het kunnen redden. Hadden ze wel dat land een beetje het had een echte staat moeten worden. Men had daar wel iets meer aan moeten doen. Zo'n vrijstaat, dat was een beetje sleets geworden na een eeuw. Dan hadden we het nog steeds gehad en hadden we een leuk mini-staatje in de achtertuin gehad. Gelukkig heeft men in Kelmis ingezien dat haar geschiedenis het vertellen waard is en dat er zoveel mogelijk bewaard moet blijven. En toen men erachter kwam, heeft men rondom de vijver, waarin vroeger de zinkerts wordt gewassen, een wandelgebied aangelegd. Met dat besef van die unieke historie is te laat gekomen. Veel lui weten niet hoe u vergeet, en veel inwoners van Kelmis interesseerde toch niet. Ze realiseren zich niet dat ze in een bijzondere driehoek wonen. Das Triangel, das ist ja ein Dreieck. Dieses Dreieck geht vom Dreiländerpunkt direkt nach Südwesten. Das war die Grenze gegen Belgien und Nord-Süd, das war die Grenze gegen Preußen, aber das war provisorisch. Aber das Provisorium hat een Jahrhundert gedauert. Een van de dingen die ik ontdekte tijdens het schrijven van het boek is dat mensen, doordat ze samen in Moresnet woonden, zich steeds meer een volk gingen voelen. Er woonden Duitsers, er woonden Nederlanders, er woonden Belgen. En dat bleven ze ook allemaal wel, maar ze hadden ook een soort tweede identiteit. Ze werden ook echt Moresnetten. En ik ontdekte dat geeft mensen grenzen. En ze worden een volk. Ze gaan zich ergens thuis voelen. En als Moresnet ons iets leert, dan is het dat mensen daar behoefte aan hebben schijnbaar.